Elke week hebben we een kikkerstelling. Deze week is de kikkerstelling: Oostburg is erg rolstoelvriendelijk. We vragen mensen om hun mening. Ja, het is wel rolstoelvriendelijk. Het kan wel rolstoelvriendelijker. En waarom vindt u dat? Omdat de helling waar de rolstoel af moet, is niet altijd even glad. Oké, en wat vindt u ervan? Ik vind het eigenlijk niet zo heel rolstoelvriendelijk, want er zijn heel veel hobbels en zo. Nou, ik kan me daar wel iets bij voorstellen. Als ik hier zo rondfiets, dan zie ik maar weinig stoepranden. Dus als er geen stoepranden zijn, dan kun je er ook heel makkelijk met een rolstoel opkomen, denk ik. Ja, dat klopt. En waar komt u vandaan? Ja, wij komen uit het hoge noorden. Wij komen uit Drachten. Drachten ligt in Friesland. Oké, en is het daar rolstoelvriendelijk? Nou, bepaald niet. Oké, en waarom niet? Nou, de gemeente die doet er niet zoveel aan. Alleen bij de bejaardencentra, daar laten ze de stoepen een beetje zakken, maar verder niet. Ik vind dat op zich al klopt, ook al, want het busstation en zo is aangepast. Er zijn andere plekken gekomen waar de bussen kunnen staan. En om in te stappen is het voor rolstoelmensen in ieder geval makkelijker geworden. En de winkelstraten en zo, er zijn geen vervelende opstapjes. Dat maakt het voor jullie ook makkelijker, voor rolstoelgebruikers. En ik vind het in ieder geval niet onvriendelijk voor rolstoelen. En van de rest van Oostburg? Ik kom ook niet dagelijks in Oostburg, vroeger al, maar zoals ik het zie is het in ieder geval niet onvriendelijk. Er zijn geen vervelende dingen zoals erg veel stoeprandjes of enorm hoog of geen afstapjes. Nee, ik vind het vrij rolstoelvriendelijk. Ik persoonlijk, met de straten die ik ken, vind dat Oostburg toch redelijk rolstoelvriendelijk is. En waarom vindt u dat? Maar je ziet hier een breed voetpad en naar mijn mening goede oversteekplaatsen. Zelf heb ik weinig ervaring natuurlijk, maar ik denk toch dat het rolstoelvriendelijk is. En waar komt u zelf vandaan? Ik kom uit België, bij Brugge, dus een stukje weg. En is het daar rolstoelvriendelijk? En ik vind daar meer problemen dan hier. Omdat er meer lantaarnpalen staan zo en verkeersborden, wat ik hier echt niet direct merk. Nou, ik ben niet helemaal mee eens. Omdat bijvoorbeeld de winkels, als je gaat winkelen, zijn heel smal. Dus de rolstoelen kunnen moeilijk erdoor. En er zijn volgens mij ook best veel stoepen met weinig, hoe noem je dat? Alleen dat je, ja, opstapjes inderdaad. Dankjewel. Hallo, de kikkerstelling van deze week was: Oostburg is rolstoelvriendelijk. Ik heb mensen gevraagd voor hun mening, maar mijn eigen mening is heel anders dan die van anderen. Veel mensen zeggen dat het wel rolstoelvriendelijk is, maar zelf vind ik van niet. Ik ben zelf een paar keer bijna uit de rolstoel gevallen omdat de straten slecht liggen. En op school is het ook niet rolstoelvriendelijk. Ik heb mensen nodig die mij moeten helpen, anders kom ik nergens heen.